Dit weekend was het grandioos in Alteveer. Het gelijknamige tentfeest Annex Festival werd namelijk voor het eerst in het dorp gehouden. Extra bijzonder aan dit feest is de aanleiding, die vreemd genoeg in een tijd lag waarop festivals ver te zoeken waren. Nou, grandioos Alteveer is een uit de hand gelopen tuinfeestje van die meneer hier naast me, samen met zijn broer. Ja. En Arin, dat kan je hartstikke mooi vertellen. Ja, wij hebben met Zwarte Cross, coronatijd was er natuurlijk geen Zwarte Cross, hebben wij verzonnen om bij ons in de tuin een feestje te doen. We hebben 2 jaar achter elkaar gedaan. En het tweede jaar was het eigenlijk wel al zo groot. En zo een beetje uit de hand gelopen misschien. En toen hebben we gezegd, we doen het officieel. En we gaan een eigen tentfeestfestival maken. En dat was eigenlijk ook wel nodig. Want hoe gezellig de buurtfeesten van Arjen en zijn broer Hendrik ook waren, het paste simpelweg niet meer in één tuin. Nee, wij zijn bij ons thuis stonden we op 250 man ongeveer. Pak een beet. Ja, we hebben wel een redelijke tuin, ja. Hadden we ook een podiumpje erbij en een beetje live muziek en dat soort dingen. Ging allemaal goed, maar het werd gewoon te veel. Ja, het loopt gesmeerd, echt. Nou, deze heren zijn ook echt, hoe zeg je dat? Die weten precies van de praktijk. Die hebben al die festivals ook veel al bezocht. En, dus die weten precies, ja, ze noemen het zelf hufteproof kunnen alles maken. En dat is ook gewoon echt zo. Die weten precies waar ze op moeten letten. Wat ze altijd anders wilden zien. En ja, wij waren daarin eigenlijk de mensen met de contacten en de vergunningen, dat soort zaken, verzekeringen. Ja, en het loopt eigenlijk hartstikke goed, maar ook onderling. We hebben gewoon zo'n leuke sfeer. En dat is eigenlijk vanaf dag 1 is dat al zo. Ja. Het was echt meteen raak. Ah, het kan mijn geluk niet op, echt waar. Het is ongelooflijk gaaf. Ik vind het echt, ik loop heel de tijd met kippenvel rond. Ik sta te springen, ik sta te dansen. Dit is het mooiste wat er is, echt waar.